Epke Zonderland trots die het eerste test. Harkemasse Boys had het lek nog net boppen. En nog altijd zwargen over de toekomst van de drafsport. Dit is de sport van maandag 21 november. Goeioen en welkom bij Boppenslag. Maar je hoort ik nog een verslag van de kwoordbalderby tussen Mid-Friesland en LDODK. En us derde krijgt Nijes kwon, oftewel Hoeviezers. Ik daarvan een verslag. Maar we beginnen met turnen, want het was een spannende dag voor Epke Zonderland juster. Voor het eerst zo'n tijden die hij op het NK voor clubteams weer een meerkamp. De Lemster turner had er alle vertrouwen in dat de Olympische Spelen helle worden. In januari moet er hem via een testevent via de meerkamp nog kwalificeren voor Londen 2012. Juster koe elke niet, maar vooral de turner zelf hoe het er nou vast zit. Het toernooi op hemzelf weer voor Zonderland net echt spannend. Maar voor hem persoonlijk ziet er toch wel druk op. Want liekos bekend had Zonderland hem specialiseren op het rek en ik de bregen ziet nog in zijn programma. Maar de rest hier er vanwege zijn blessures al skoftenlien onkanscoot. Maar terug zien flater op het WK in Tokio is er nou dwongen de meerkamp weer op te pakken. Juster moest er alle 6 onderdelen van de meerkamp weer turnen in Veldhoven. En daarbij begon er wat onwennig op een vlier. Het was sinds dat het in het begin wat moeizaam ging. Dan merk je dan toch dat de beenkracht weer niet helemaal zoals ik het woe. En dan, als ik dan even net in het ritme zit van de salto's, dan kan ik het nog net opvangen met extra kracht. Het is toch wel oorzaak meerkamp turnen. En ik moet wel volle meer routine erin krijgen. En ik mijzelf zeker het gevoel, de vloeroefening bijvoorbeeld instappen. Net alleen nog de vlier is een extra belasting voor zijn knibbels. Ik bij de sprong komt het erop aan. De vraag is dan ook hoe Epke verwacht het fit te blijven voor dat wichtige kwalificatietoernooi in januari. Ik ken prima de belasting van Joet hebben, maar dan moet ik dus wel zorgen dat ik weer herstel krijg de dagen erna. En op die manier, als ik dan af en toe een piekbelasting erin plan, dan moet ik snel genoeg voor gaan boeken om maar op het OKT gewoon mijn goed gevoel die meerkamp in te gaan. Vooralsnog is alles nog steeds onder controle. En, schouder en rug en de knie, dat blijft af en toe wat opspelen her en der. Maar nog steeds niet zorgwekkend. Hoe soepeler mijn gewichten bloeien, hoe minder belasting het uiteindelijk houdt. En toch die krachtinspanning op bepaalde taststellen, dan worden die spieren nog wel eens wat krampachtig worden. En dan kan ze met stretchen even die souplesse weer erin krijgen. De schouders van Epke worden zwier belast tijdens het ringenonderdeel. Onder grote mediabelangstelling slacht er hem er goed terug in. Kom op, Beb. Goed zo. Kom op, Beb. Nevens de coach is er nog een soort winst te heljen in de onren naar januari. Ja, hij kan nog wat moeilijkheid toevoegen, vooral op vloer en op sprong. En ook zeker in de E-score, de uitvoeringsscore, is er nog veel winst te behalen. Punten is overdreven, maar veel tiendes, laten we daar maar op houden. Epke mag uiteindelijk de meerkamp afsluiten met zijn 2 favoriete onderdelen. Kom klein, kom op. Blijf duwen, kom op, Beb. Goed zo. In zinstelling tot het WK in Tokio giet het deze keer wel goed. Met 84,30 is Epke de heegscorende turner in Veldhoven. Maar daargenoeg levert het hem geen eerste plak op. Want het gaat om het resultaat van het hele team. En Heerenveen helpt net genoeg punten, ze worden tweede. Maar Epke zelfs is wies met zijn eigen prestatie. Het is altijd wel afwachten en op een wedstrijd is het altijd oors dan in de training. En ik merk nou dat ik het fysiek aanken en natuurlijk de breg en rekstok als laatste. Dat binnen wel oefeningen waar ik vol ervaring mee heb. Maar nog net op het eind van de meerkamp en kom ik er toch wel goed doorheen. Dus ik ben er best wel fier eigenlijk al in het programma.
er moet nog steeds wat gebeuren. En ik denk dat de grootste uitdaging is dat ik fysiek fit bloe. En dat ik voornamelijk mijn schouder en knibbel in de gaten hou. En ik moet dus nou na zo'n belastende dag goed in mijn rust denken om weer te kunnen herstellen. En een soort band die nog in handtekening gaan willen ook. Ja, inderdaad. We hebben lang wachten, dus we moeten maar gauw aan de gang. Cambuur had vreed goede zaken dien. Ze wonnen de uitwedstrijd in Telstar met 5-2. Dat ging net zomaar, want de Leeuwers kwamen 2 keer in de wedstrijd op een achterstand. Een beter spel in Cambuur kreeg in de 29e minuut in de wedstrijd in Telstar het lid op een oorstrog. Dit doelpunt van Johan Plat op onjan van Anthony Correa. Voor slaantje in de verhouding in, maar gelukkig wisten de Leeuwers binnen een minuut de zaak weer te repareren. En hoe? Een prachtig paasje van Dissels, een dito-schot van Ozan Turk en dat betekent 1-1. Dat wie ik de rest aan. In de tweede helft dit schot van Nick Kuipers wordt loslitten terug te loeken. En dan is het Sead Masreku die het rekken zitten kan. En dan rent Cambuur op een ei achter de feiten aan. Dat wordt het 6 minuten, want dan is hier de kopbal van Melvin de Leeuw op de voorzet van Drosten. Die te verzorgen dat het 2-2 wordt. En dit is de mooiste van de wedstrijd. Een prachtige paas van Turk op Dissels. En de stift is geweldig. 3-2 en dan kan Cambuur de schroom van hem afsmieten. Krijgt nog wat hulp van de centrale verdediger Gerald Promes. Die in eigen goal zit. De 4-2 en daarmee de beslissing. En de Leeuwers wint uiteindelijk een zelfsautomatie via dit doelpunt van Bob Schepers. Cambuur wint in Velsen-Zuid met 4-2 van Telstar. En na de trainerssoap water dit weekend eindelijk weer zo voetbal praten op de Harkema. Maar interimtrainer Henk de Jong op de tribune en Konrad Ongersma en Willem Wening op de bank spelen de Harkema's boys nu een pittige uitwedstrijd in HHC Hardenberg. Harkema's boys kinderen punten van zelfs Goedbroeken in de strijd om degradatie. En ze zetten goed uiteen. De vastzet is van Oebeles Kokker en het doelpunt is van de verdediger Reinder Slager. De vrije trap hier van Oebeles Kokker en hij wordt helemaal vrijlitten. Reinder Slager, de centrale verdediger, kan samen vrij inkoppen. En hij 24 minuten de Harkema's boys op 1-0 brengen. Het bloedt ik heel lang 1-0, zelfs onterecht, want dit is al de tweede helft. Roy Stroeven, de onvierder van HC Hardenberg, maar de paas op Thijs Houwing. Het Bink Rutte nam hem bij de Hardenbergers en hij scoort ik de liekmakker in de 50ste minuut. Doelpunt van Thijs Houwing, oudspits van Twente en ik van Cambuur maakt het hier de liekmakker. Het paasje dus van Roy Stroeven. Hij draait wel heel eenvoudig bij zijn directe chest aan de waai, Reinder Slager. En zak in die de goal, maatje Thijs Houwing. En ze zetten wel heel vol uit aan in die tweede helft HHC Hardenberg. Hier het schot van Van Eken. De redding is net goed genoeg van Jacob de Vries. En zij is daar het doelpunt van Penterman. 4 minuten na de liekmakker zit Hardenberg alweer met 2-1 voor. Hier Jacob de Vries die in eerste instantie wordt redt, maar in tweede instantie zit er helemaal vrij Penterman op Aljan van Roy Stroeven en dus de 2-1 vastsprong. En Harkema's boys is het helemaal kwijt. Ze hebben het net meer in de tweede helft. Dit is daar typerend voor. Het balverlies van Hooiveld. En Hardenberg die country in. Heel rap, want de paas is scherp op Penterman. Hij maakt er de 2-1 en hij maakt het dik de 3-1. Hielke Penterman, het zo haast een Frieswijze dat is het net. Hij scoort hier vol de 3-1. Ze staan te sliepen in de verdediging bij Harkema's boys. Penterman is er van terug, brengt een keren meer aan. Ik net van keeper Jacob de Vries en dus de 3-1 vastsprong van HHC Hardenberg. 12 minuten spelen naar rest. En zij jouwen ze dus eens in 6 minuten voor Harkema's boys. Maar ze zetten toch terug, hè, Harkema's boys. Dat maakt het toch wel taai aan. Want Harkema's boys komt zelfs op 3-2. De aansluitingstreffer. De actie is vrij van Oebeles Kokker. Zoals altijd de tweede assist van deze wedstrijd. Want het doelpunt is van Werkman. En ze hadden de boys nog 8 minuten de keer om wat te dwan om die efterstand van 3-2. De vastzet is prima van Oebeles Kokker. En Werkman zit op een goede plek, scoort de 3-2. Wat kan Harkema's boys dan nog in die laatste minuten? Het is alles op alles. En hier de actie van invaller René van der Wij, het veromlissen. En daar het schot van Roel van der Meulen. Maar de redding van de keeper van Hardenberg, Danes, is ik prima. En dan de rebound nog van Oebeles Kokker. Maar die kinderen net maar dwan, want die oors zo vaak dit seizoen wolk in. En dus verliezen de Harkema's boys met 3-2. Merkt wel even, hè, als je krijgt een goal in. En dan hebben we het even heel moeilijk. En dan gaan de kopjes hingen. Nou, probeer ze te motiveren. En hij trainen, just het helemaal. En, en dan maken we weer een doelpunt. En dan leven we weer op. En eigenlijk moeten we dat eerder herpakken. Maar ja, goed. We zijn er ook net florissant voor. Terwijl ik het idee had dat wij een hele goede ploeg hebben.
Tja, we staan er net florissant voor, maar wel een goede ploeg. Nou, dat zullen we in de staan. Er verloor het net zo volle. Harkemasse Boys bleef 12e, maar 11 punten. Komende sneun is geen Muiden de zinstander. En dat is de nummer 5 van de topklasse. ONS Snits draait de laatste weekend zo goed dat ze nou boppie in mei draaien in de sneuns haatklasse C. De laatste 4 wedstrijden waren net verlen en Saku ONS sneuns in Nunspeet mogelijk zelfs de koprenner worden. De Snits is binnen opklom naar de tweede plak in de haatklasse. En ze doen het goed. Ze zetten ik goed uiteindelijk in Nunspeet. Al is de beginfase misschien van de zinstander. Hij haast de jaloere speling is het Christen Wacht. Maar een doelpunt zien zonde al van dit seizoen. De tweede helft is absoluut voor ONS. Ze zijn volle better. Ze tikken ze nou en dan Nunspeet Hiendel Vot. Een flater in de verdediging van ONS. En de grote man aan de kant van ONS is Martijn Rozenburg. Hij scoort de 2-0. En dan attentie voor dit moment. Ze hebben een fantastische actie in gedachten. Maar ze levert hier Samar de bal in bij de tegenstander. En dat was het 1 keer, dat was het 2 keer. De paas is dan heel gauw naar González. Dat is een rapperspeler. Dat is een boetenspeler van ONS. Die gaat zien dat de tegenstander wel heel eenvoudig voorbij. Jouwt die ballen voor. En daar staat Martijn Rozenburg. Nog geen 2 minuten naar de 2-0. Maakt het Martijn Rozenburg zijn tweede doelpunt. En de tredde van ONS. 3-0 is dan de vastsprong. En ONS zet terug. Hier de 23e minuut van de wedstrijd. Curti González met de 4-0. En het is misschien een wat verteerde overwinning, maar het wordt zelfs nog 4-0. Typeert het misschien wel, want Hiendel vrij bij de tweede peel zit Ale de Boer, de verdediger. En hij brengt de eindstand op 4-0. Een knappe riege voor ONS, want de laatste 4 wedstrijden werden 4 van woon in league. 18 goals voor en 0 in. En dus is ONS de grutske koprenner. Dat is, hadden we een paar wedstrijden geleden niet meer verwacht natuurlijk. Een paar keer puntverlies gehad, maar het gaat nu weer lekker. En ja, ik denk dat we niet te veel daarna moeten kijken. We moeten gewoon van week tot week kijken, gewoon elke week 3 punten pakken. Iedereen kan van iedereen winnen in deze competitie en dat zie je ook aan WSC. Dus ja, ik denk dat we wel een beetje rustig moeten blijven. Nou, ik denk dat de doorslag is dat ik vind dat wij op elke positie denk ik een betere voetballer hebben staan dan de tegenpartij. En dat is niet, dat denk ik. Dus we hebben gewoon een goede groep ook staan. Alleen wat vandaag de doorslag heeft gegeven, dat er inderdaad ook de wil was van en het besef van jongens, als we winnen dan kunnen we wel eens een keer op een hele aardige plaats komen te staan. En vanavond een feestje met z'n allen met de groep. Dus ja, dat is toch wel leuk om daar zo'n feeststeventje in te gaan. Tja, en terug de oerwinning is ONS Snits nou de grutske koprenner in de haatklasse. Totdat WHC gelijk speelt en CSV Apeldoorn komt ONS qua punten op Liekese hichten, maar bleven ze WHC op doelsaldo voor. Komend weekend wordt er net voetballen. De weken daarop is er een topper en dat is CSV Apeldoorn. Die komen dan op visite in Snits. Mariska Kramer van Drachten had een marathon van Philadelphia op haar naam schreeuwen. Kramer die dat in een nijpersoonlijk record van 2:35:46. Het oude record wie 2 uur 38 minuten en 54 seconden. Vorig jaar woensde de marathon van Philadelphia in Amerika ik al. Er waren zo'n 20.000 deelnemers. En het wie een goed weekend voor bobslieders Siberen Jansma en Jeroen Piek. Bij de eerste wedstrijd in Eersterik waren de slieders met stuurman Edwin van Kalker op de eerste dag 4e. En juster eindigde het Nederlandse team op het 5e plak. Zo'n de oprichting van de Kworbal League, Saizierlien, had een Frieske ploeg op dat hoogste niveau in de Seel spelen. Met Friesland en LDODK winnen er dichtbij, maar beide roen promotie mis, troch verlies in de cruisfinales. Snijns stien ze het in Noiroer in Grauw en beide willen ze graag die laatste stap omheen zetten. Met Friesland speelt het al een grut jaren in de haatklasse en 2 keer winnen ze dicht bij promotie. De laatste keer weer in 2009. Toen eindigden ze tweede achter Vada, maar in de play-offs moesten ze toch beleefd gaan in KWS. Ik kan in deze zwakke klasse moeilijk inschatten. We hebben steen en we hebben al niet op dit moment. Maar de wedstrijd van jou zal het duidelijk brengen, denk ik. LDODK speelt zo'n 2010 in de haatklasse en ze debuteerden met de titel. Maar daarna kwamen de play-offs in DWO en zij gingen onderuit. Hoe groot is eigenlijk de stap naar de Kworbal League? Nou, het is een lietse stap, maar het is ook een stap in manier van dwalen en hoe wij heen willen en de manier van leven. En ik bij elkaar opbouwen en de meesten in een nieuwe stap komen. Dat is een groot verschil. Kan dat stapje dit hier zet worden? En dat is wel eens uitdaging. En natuurlijk al vorige week wel knetter aan de broek kregen. Maar het is belangrijk dat je in maart goed bent. En dat je dan de cruisefinale goed terugkomen. En daarna maar 40 cent. Als je echt die laatste stap uit te willen. Dat kun je net alleen compenseren met meer en harder trainen, maar dan mag je toppers hebben. En dan de eerste Frieske derby van dit nieuwe kworbalseizoen.
met Friesland thuis tegen LDODK. En het begin is wel degelijk voor LDODK. Marion Visser tekent hier al van de 1-4 in de beginfase. En dat het soms een pittig duel worden kan en bij de spanningen heeg opbrengen kunnen door hier blikken. Een binnenbrandje wat blust wordt, maar de stemming is tekenen. Het is LDODK Liekwols dat daar het beste mee omgaat. Ze hebben het versier op scherp. Peter Lagenweg van Grutte afstaan en dan is het al 3-9. Een Grutte afstraffing dreigt dan voor Mid-Friesland. De eerste wedstrijd van de competitie heeft ze nog gewonnen. Maar hier wil de bal er gewoon net in. Misser Timo Roan Sim. En aan de andere kant staat het vizier bijzonder scherp. André Zwart met de troebraak. En dan tekenen we voor 3-4. Een ongelofelijke tussenstand. Want het verschil wie oriëren altijd liets in deze spannende derbies. Maar nu is het verschil verscorend groot. 8-9 troch Sita Bijker bij het skoft. Halve goals verschil. Het is onwerkelijk. En wat kan met Friesland dan na het skoft? Is er nog wat mogelijk? Ken de knap nog om? De mooie dubbelsituatie, het schot van Wiebe Huytema, maar echt dat wel net. En Peter Tosma zag dat zijn team een verskworrende afdij had. En dat zijn oerstiert een LDODK wat bijzonder toek is. Haast 1 op 2 zitten ze weer Marion Visser. En het gaat groeit naar 8-22. Timo Roensen dan met de strafworp mist nog een keer. En ook in tredinstantie, ja, het is misschien wel symptomatisch voor dit met Friesland van de snijnte midje in LDODK. En aan de andere kant, daar staat geen maat op Sita Bijker. Heel snel waarom naar haar kruisbaanblessure. Goed voor zo'n treffers. En hier dus de 8-28. En het gaat maar terug, al is het hier eindelijk na een kwartier spelen in de tweede helft. Marvin Smorenburg met de 28. Ja, de wedstrijd is al lang en breed verlengd. Maar dit tekent LDODK. Ballen binnenhouden, op scherp staan, attent reageren. En dit is het niveau wat je mij verder kennen. Lotte van der Bijl. En de eindstand komt op het scorebord terug. Rianne Nijholt, 14-35. Een historische nederlaag voor Mid-Friesland. Ik kan me net herinneren, we zo dik verlengd thuis. En ja, dat komt weer om. Nou, het 7 minuten steer zo aan 2 achter en dan kun je alle tactiek op boord gooien, want dan heb je het over. En zij scherpt ontzettend scherp, joh. Van mij zijn percentage van 1 op 2 en dat wie hun verdienste. Maar wij zijn er nooit een moment in de wedstrijd best en dan krijg je een nederlaag. LDODK is content met de winst, maar als ploeg maakt ze nog een stapje meisje van de league. Nou ja, we hebben gewoon een hele programma te werken. Is gewoon de fysieke strijd die leveren we in die duels. En ik denk dat dat het allerbelangrijkste is. Want het schotvermogen, daar wordt het juist goed gewoon. OVVO uit Maarsen wordt zien als de grote favoriet naar winst op LDODK en SKF. Die twee ploegen treffen door Sneun in Veenendaal in de wichtige strijd om het tweede plak. Met Friesland ontvangt Mike Kopper Vada en SCO uit Oudehaltpeer. Maar beziek je het onderste plak uit het waan on DOS Kampen. Ja, uw geduld wordt op de proef steld, maar is hinder Dirk Buitenzorg. Hij is een beuker, nog te jong om te draven en moet nog een soort leren. Maar dit weekend wie de prijs der giganten. En wat soort nog mooi wezen als hij daar al draven koer. Maar we kregen hem net mooi van Elke Kruis. Je mij er wel even zien. Dan kan je meteen. Nou, Dirk mij wel even zien natuurlijk bij. Want ja, misschien had het scheelt een beetje. Je kan een beetje wennen, wie wel aan het drukte alles. Ja. Ja, en je moet er ook aan wennen vanzelf. Ja. Dus, Wat gaat er gebeuren, Sjoukje? Hij gaat Joert naar de smid. Naar Wiebo. Die moet er even een vooriezer onder doen. Omdat hij nou zo vaak voor de kar rent. Begin zijn chances een beetje uit te slieten. Het moet net de 4 uitslieten natuurlijk. Dus dan doen we even een ijzer onder. Vuil erover. Vlak wordt. Had hier denk je les van? Nee. Op een gegeven moment, als je te ver gaat wel. Dan kom je in het leven. En dan wordt het wel mooi rood. En dat is niet de bedoeling. Dan ga je naar de andere kant.
Hij is vrij rustig, Sjoukje, hè? Hij is hartstikke braaf. Hij doet hartstikke goed. Ja. Voor de eerste keer. Zo is dat. Ja. Je bent wel een beetje voorzichtig, maar Dirk, hè? Ja, heel voorzichtig. Nou, dan kan hij er straks ook mooi onder. Nee, de eerste schoen aan. Ben je met je Nike Air Maxen? Nee. Zo. Hier zie je de witte lijn zo, hè? Zie je dat? Ja. Daar komt dit ijs erop. Of die komt op de voet. Maar die spijkers gaan door de witte lijn. Daar zit geen gevoel. Alles er binnen geeft gevoel. Dan doet hem dat zeer. Hij doet het braaf. Nou, als je een eerste stapkus op Nijs gewoon. Ja. Doe maar. Hij moet nog even wennen. Stoerhinder, die Dirk. De prijs der giganten, dus zonder uw Dirk buitenzorg, maar wel mijn protte orentoppers, want het is en bleef de grootste koers van Wolvergeer. Ook een mooi moment om eens te zien hoe het er nou vastziet bij de drafbaan en de drafsport. Voor de grote koers van de prijs der giganten waard op één wichtigste koers de Breeders Crown verrieden, maar daarin Sjoukje Wagenaar, mijn nummer 9, Johnny Cash. Wij gaan Sjoukje volgen. Wij willen vanzelfs als eigenaar weten hoe uw trainster van Dirk buitenzorg het er in de koers aanbrengt. 9 onregelmatig. Nummer 9 onregelmatig en dat betekent dat er al voor Sjoukje in deze koers uitspelen is. Geen blommen en geen geld voor haar en het hinder. Net zo'n best optreden van uw trainster. Maar even verhaal bij haar helje. Maar de koer komt hier, dan vind ik het nog te derde. Wij willen al even met haar praten en verliezen had het daar, maar het mag net over de koers gaan. Koersen, het bloot dreigen om dat financieel veilig te houden in Nederland. Ja, dus mensen hier op Wolvergeer die hebben er wel iets heel moois van maken, maar ja, het is een tour om dit levensvatbaar te houden. De onderling hebben ze alle geen spul en dan ben je gewoon centen te min, daardoor komen er hinders te kwad. Dus het wordt een dreigpeteer. Ze wieken uit naar het boedeland. Ja, denk ik. Het is net goed genoeg om hier je brochtje te verzien. Alleen nog hier in Nederland, dat is gewoon hartstikke zonde. Als het de laatste 4 is en uw Dirk die zo draven kennen, hebben je dan nog wel koersen? Ja, daar geven we maar gewoon van uit en moet je dan net aan denken dat er dan geen koers meer is. Maar ja, het zal altijd wel trokken, hè, maar ja. Wat een dreig verhaal. Ja, dan moeten we naar Duitsland met hem. Dan moeten wij in Duitsland koersen met Dirk. Maar dat hinder dan ik dan horen taal leren met? Nee, dat hoeft niet. Hu is hu. De drafsport had en houdt het dreig. Victoria Park lukt sneun een smiete volk, maar dat moet ons elke week het geval wezen. De sport drilt nou eens op de totalisator, maar de echte gokker is zo langzamerhand een uitsterrend ros. De vergriezingsslacht echt hier daar. De eigenaars van de drafbaan maar dus op zich naar nij en jong publiek. Avondje Wolvergaans, avondje sport, spanning en spel. Nou, de sport hebben we gezien, topsport, spanning. En een leuk spelletje. Dus het is in het Engels zeggen ze altijd een good evening out. Maar ik denk echt dat we dat hier te bieden hebben. En als je vanavond weer kijkt, blije mensen. Het is prachtig, heerlijk. De eigenaars van de baan binnen vol vertrouwen naar de toekomst staan. En sjoggen al een duidelijke verbetering in zinstelling tot de fokkers en de piqueurs. 99 is het open gegaan. Ik denk dat we hier 12 jaar lang het niet goed gedaan hebben. Maar als je kijkt, de eerste prijs is nu van 300 naar 700 in een jaar tijd. Het publieksaantal is denk ik verdriedubbeld in een jaar tijd. Dus we zijn toch op de goede weg. Het gaat toch hartstikke goed. Je kunt niet verwachten dat we nu ineens meer mensen hebben als bij FC Heerenveen. Nee, dat mag je net verwachten. Maar dan de grote koers om de prijs der giganten. Met nog een hinders onder start. Geen Friese deelnemers, maar een internationaal veld van Zweden, Duitsers, Belgen en Nederlanders. Van Nederland is Russell November met piqueur Hugo Langeweg de grote favoriet. Sjocht ook het publiek. Maar het zal heel oors uitpakken. Het tempo wie in de tweede part van de koers net al te heeg. En zo komt het boeten om van Efterna de winnaar van Verline hier. Nico Danens met het 10-jarige Norginio die er Verline hier eens mooi ophouden zoeken. En hij komt naar voren. In het green de combinatie met Nico Danens. En hij verslacht voor de tweede keer op Riegen het hele veld. En zak in de Belg €16.000 bijschreeuwen.
En voor piqueur Nico Danens wie het de tweede keer dat hij de grote prijs pakte. Voor het Hinder Norginho wie het alweer de tweede oerwinning. En griff de laatste op Wolvergeer in de prijs der giganten. Want hij krijgt nou zijn verzinneres, dus tijd voor Dirk. En zo via deze boppenslag. Toen ze dan melden voor weer maar het Boppenslagcafé, dan ontvangt collega Arjen de Boer mensen van de drafbaan van Wolvergeer. En man die vanzelfs weer een reguliere sportuitsturing. Voor nu nog een heel noffelijk jongen. Doeg!